De heegspanningsleiding van 380 kilovolt rint van de nieuwe elektriciteitscentrales in de Eemshaven naar Ens in de Maat-Eerstpolder. Een update voor het net is maar. Wat grote gevolgen had voor 50 Frieske huishoudings. Agathe Miedema wennen toen de Simmerdiek in Noordburgum. Zodat de leiding nou tekenen is, vallen we onder het magneetveld en ik in het zakelijk ruchtzone. Dus ja, eigenlijk betekent het dat we hier eigenlijk bij moeten. Er zat een fruittuin onhuis, maar zonder een zit het gebied op slot. Oors wie ik altijd een plan maatje van hoe ik mijn tuin uitbreiden zou. En elke keer komt er altijd een stukje bij. En nou is dat er niet een keer gebeurd. Dus nou moet je eerst denken, ja, heeft het nog wel zin wat ik nou aan het doen ben eigenlijk. De familie Nijboer had de eerste peteren met Tennet al aan. Er komen 2 kabels naast elkaar, 25 meter ertussen en één daarvan, de meest zuidelijke, die komt hier over de Geitenwei. Vrouw Nijboer had al jaren een theetuin, kijk omdat het hier zo rustig is. Maar daar had ze nou mee op. Het is een prachtig rustig plekje waar Vitens zit hierachter. Dus hier zou niet gebouwd worden. En dan denk je, nou hier zitten we wel tot we wat kleiner moeten gaan wonen. Tot de tuin ons te groot wordt. Maar ja, dat is dus nu opeens veranderd. Maar ja, we hebben, het duurt nog een jaar voordat het definitief is. En dan heb je ook de tijd om daar naartoe te groeien. Het huis zit in de saneemde magneetzone en dat betekent magnetische strieling. De bewoners moeten dan zelfs de karmaatje uit ze wenjen blowen of verhuizen willen. We wachten gewoon af hoe het allemaal verder loopt. Maar zoals het er nu naar uitziet, dan valt hij niet echt gezond te leven. De situatie op dit moment is dat er eigenlijk geen kausaal verband is tussen het wonen bij hoogspanningslijnen en volksgezondheid. Dus, en de afweging daartussen, ja, die is echt aan mensen zelf om dus te bepalen of ze wel of niet willen blijven wonen. Maar stel je blijft wonen, dan is daarna je huis veel minder waard natuurlijk. Ja, als je blijft wonen, dan dat zal vast de consequentie zijn dat je huis minder waard is. En in dat geval volgt er, ook als mensen willen blijven wonen, een schadeloosstelling om die waardevermindering van die woning tegemoet te komen.